Minister Prahlad Seudin van Landbouw, Veeteelt en Visserij maakt zich zorgen over de vergrijzing van de agrarische sector. De sector moet ernstig versterkt worden en volgens de bewindsman slaat dit idee ook aan bij de boeren. Het ministerie werkt daarvoor samen met 13 effectieve coöperaties met wie er nieuwe initiatieven worden ontwikkeld. Een van de positieve ontwikkelingen is dat de boeren zich nu klaarmaken om in het nieuwe seizoen hun eigen kunstmest te importeren, wat ongeveer 25% zal schelen in de inkoopprijs. Seudin is enthousiast, want eerder deze week dienden de boeren een verzoek in om een eigen verwerkingsfaciliteit op te zetten, want uiteindelijk moeten zij de hele keten beheren. Jongeren moeten gestimuleerd worden om te blijven in die sector. Anders wie gaat voedsel voor ons produceren? Ze zitten al in het systeem, ze zitten al in die sector. En ze doen het aardig goed, maar alleen achterstanden inlopen, de nieuwe denkwijze. De moderne denkwijze, dat hun voorhouden, hun daar bewust van maken. En vooral niet te klagen, maar te doen. Dat is mijn opzet en daarmee ben ik bezig. Dus alle andere kritiek zet ik gewoon opzij. Ik lach erom, inderdaad. Maar het gaat om een serieuze zaak. Het gaat om een business. Het gaat om een miljoenen business. Een andere goede ontwikkeling is dat er steeds meer gronden kunnen worden ingezaaid. In het huidige seizoen is er 27.000 hectare aan rijst ingezaaid, zegt Seudin. Het seizoen daarvoor 18.000. En wat ik nu zie, ik heb opname laten doen, dat op dit moment, dankzij mooi zonnig weer, dat we al meer dan 30.000 hectare aan droge grondbewerking hebben gedaan. Dus met het moment daar is dat wij water moeten hebben voor de natte grondbewerking en inzaai, dat we ready zijn. Dus ik zoek nu naar mogelijkheden. Na zeggen van de bewindsman wordt er verder gewerkt aan het repareren van de Wakai-pompgemalen. Eind oktober komen er deskundigen uit Nederland om ervoor te zorgen dat een van de pompen die nu nog problemen heeft, volledig gaat draaien. Uiterlijk april 2024 komen er nog 2 pompen voor Wakai erbij.